Majausu krokabla gen ponuma. Miti hankra sama futrokama isa. Manafu Brigitte Ninkwa na hamilidai. Na kokotiban fono. Na fabaladu. Mangane fu basi sa isina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi majausu. Usisi community. Misa wabu si wa wande me go wa da jona nae ajami da jogoro yenwai da jona nae mi da jogoro yenwai anana kemenitie dondru buzu kuminitie a kemenitie gronta pu pipri ankara buzu kuminitie ukribia sonu matabi bagoro mindi babe kuminitie dari adem bipo tata basi balai bashaye nganga bashapia dede ukubalua matade anontonu anonfrangu rajona Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, tane natina baby brother wankara community. We troki manja usukuro biko gabaji mponu manafu bigitrika. Nabre. Tane nasi kai kemeniti ado brokodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajo goro. Ukopizonu kopija goromi di fabe community. Tajona no zapona bromanu zapona brotando. Tade ovanuva mainu ampe lali. Tajona nae ajami tajona nae tidevi tajo go yenwa. Welkom naar Majausu, Archimang. Tiden na Satra 6 April en ala Satra voor 1 euro tanga 2 euro dan we Archie a programma Majausu. We baru ook de Archimang voor Radio Familie tapa 105.5 meter of FM ina tapa kabel dan 107.9 ina ether. Ala bus dingre kondremang ala kondremang we bar odi ala principe SRS efanga we baru een suite odi. Sao doet je Archimang, lek van ala wiki dat we gasten baka, tide man een nieuw gast en standaard waar we in een studio Masra Ramon Magnak, langa Masra Yamin, Romano Yamin en tide gast waar we Masra Rudy Burgzorg, dat nou een jajamang sabi vorig jaar bij de afdeling cursus voor Stichting Kuni Akata, namelijk basiskennis ventileer en tide wotakanga meneer Burgzorg abra Black History. Een belangrijk aspect in de cultuur voor unu blakamang. Zou we doen morgen in het programma? Wel, je hebt dat kwam jugu de. Na artista konja in Sernang, Masra Rick Ross. Is de neti half 4 artiest die landen in Sernang. En dus Masra Rick Ross landen inderdaad. Amang landen naar Sanderij. En dan Dina Kondre en de man voor STVS bij een interview naar Masra Rick Ross samen met Masra Brunswijk. En if de boom dan elk moment een interview dat kan zenden uit naar STVS. Dus we gaan sabi van meneer Rick Ross Sakon Jaso en Saodu en Sa Denki dan ook Archie STVS dadelijk. Unus review on talk about meneer Rick Ross, omdat er een controverse ontstaat door een kerkelijk leider. Sang bij abbe mening en allemaal mag abde mening.
ook toe unu fu un winti cultuur unu ook toe abu egi mening about de science maar sa wan tak na begin van programma disi tak une fit no wasma une bekritiseer no wasma en iedereen man sa op mening mag abe mening en van zijn gebeur na respectie en van deze plaats uit alle den kritiek sa bij de tapu Master Rick Ross en alle de verband sa mek ko na winti na alle soort trasani we archien sani en voor een boom verstander yang ina voer van nodu. Maar van deze plaats uit, we nodig alles maar uit. Sang apwan sang taki over winti, ap kritiek tapa winti, voor koina studio. Dus ook toe, Masra van meneer Meijer, meneer Steve Meijer ook toe, mag koina studio voor kon. Takanga unu, tapa respecti fasi, abara denki voor eng, tapa winti. En da usa verstama kandra, usa proberen verstama kandra. Voor de rest, unego entap de sansa taki, omdat die alles maar mag op de eigen mening. Masra magnak me bari wan odi. Obla. Misire pe bar odi na alasen. Abara watra. Me bar sandam odi tu. Me bari ibri wan presi na sranang na foto na busi alase chinanga biji me bar odi. Nanga nefu basinana kedwa posasi yang kemponu gima me ku verstaan taki asang eng di kemenentje gronta pu habi halakum chankara bobi madas. Dan mo introduceer mi gas Masra Burgzorg, welkom. Kambadeng Archibald Odi. Thank you. Me bar aladen lekspeki bigisma nanga aladen luisteraars me bar sweet Odi. Masra ja ben welkom ook toe. Ja, voor mij is het bara las maar je die alle archimang wie spelen de in een moment sang archi SRS apa a moment die zien abra watra pestra na den na naptrobi we bara wan sweet bagalna. Oké. Dan ko beginnen aan peaceful Masra Rick Ross even. Masra Rick Ross kon senang en want geen controverse bij de omdat de singing voor meneer Ross dan weer taki anesing altijd abra bungsani sang bungi de king ayo fusanang en tap dat die kritiek ben de masara maknang sana je reactie tap a controverse sang ontstaan abra artistici na de reactie sang des magi en une gofko kosmama wong hier saya denki de mantaki te no one ododi de no meki osase pasi and it's all in the game. Zoals je de even in politiek, even naar dan geestelijk, dan je abi voor en tegenstand toch? Kijk, mij persoonlijk, mij een fan voor een zanger. Een type muziek alvast. En even als we horen schrijven naar zandelijk voor jaren en voor bepaalde documentaires aan voor lange volgens meneer mij een opmerking. Die anotido's op de opmerking, den zandati. Dan nog minder aan een richting voor milik winti man. Omdat die usabi in wind usabi duidelijk een verschil tussen goed en kwaad. Sana bunanga sana ogri. En anotaki we do ogri en trawang dan na den buwang. We weten duidelijk taki winti taki dunanga letina maf obja. En of usap tak nanga dibri de duivel aan mij horen schrijf bezig. Dan is man af aksemi eigenlijk if is op sumanami. Dan inaf konanga sukwantikif na dagu. Want voor source jude en toonsa jude ligt meer in karakter, principieel uitgangspunten nanga normen en waarden. Maar no vloer kan spimekelijk rama. En voor Horwang, ik kwam voorbeeld van Sani voor Wageningen, zei dan misluk die kerkie godape. Inom gof go win sil die kerkie. In Gofgo Chayepikong. Ja. En dat hebben ze duidelijk niet gedaan. In een Gofgo winisma aan moment dat hij aan de orde. Aan moment dat hij aan het terug naar Hindu, heeft naar moslim, heeft naar christen, heeft naar wintipching. De awan probleem naar chief libisma en chief libisma naar chief gado in Goyepi. Dus dat van meneer Rekros. In Libi densma in de waarde. En eigenlijk me vind naar reclama de megjama juist. Want amoro den kardaserie, mora manko alles magos nieuwsgierig fuluku en het gaat ondersteboven daar zijn. Ik kan sap zeker. Mi etaki, if de no ben tak kona safe winti, dan une reageer. Maar even meneer Meijer vindt taki, rekons na debris,
Hij dient ook dan naar de kruis naar Dibrinengado. En daar is hij als voorganger van de kerk, voorzitter voor de gemeente, de moderne gemeente Sankono. En daar is het podium om daar Terry Cross te bezig van een stap en daar bekering. Of Bar Dibriwa halt. Ja. En dan weet je, sana sang, want in obja utakitem shimi briba, tem yo mi briba. Da pref mi nanango, da pref mi guanga baka, me guanga festem tak you, na you, da me consori tak you na you, zonder of geweld. Maar dan tap a bribi die me brib tap masragado, dan ga worto me portina i presi. Aan de andere kant, no abi eigenlijk verantwoording Fuji na sei fu den smadati den smasari reageert dat je winti ik kan vergelijken daarmee. Ja. Omdat we hebben geen babysitters nodig. Nee. Als slavernij heeft zak bas maar no man zo rumor of omdoen en zo omdoen. En God is er in de Bijbel dat je heel vrijwillig in libas maar in en waarde nanga en opvatten nanga mening nanga ewani want if you know up dat dan gado no maar rokanga itu. Dus mi feni if you de wan gado man nek faye de taki dan liep unino waarde alsjeblieft ja no payano ma ja no jojo ja no not fu luku dens mafio en tans luku sang i kan doen nanga je gemeente want als je ook kijkt dat een kerk in een slag in een opzet vindt toen naar de slavernij. De meeste zijn daar straf aan criminelen en een blakabba. Dat wil zeggen, er is iets mis in een begeleiding. Want een kerk bij begeleid of vorming van staatsstandboom, libisma, dan in een normaal lijn in een normale maatschappij, toch? Sociaal leven en zo. Maar luku omeni. Dat want dat denk maar dat die voor het grootste missen ze iets, ze mis den geestelijke fundament. En een fundament dat in een winti. Maar mis wansan waarder mis de leri den disi toch yeshi de fadong en de fadong konta papis voor unubaka. Dat na bigis masani. We zijn er meegekomen ontruk aan uw egisani. Den hun die stand bra van de Japanese bra den ko trafasja. Dus den ben kan ik boeken aan den sandati. Maar je moet ook kijken, tussen ons wordt er ook gemelkt voor vinden 1/10. Dus geen wonder dat Astree altijd terecht tegen winti. Maar voor mij het zegt mij niks. Mi de gewoon voor mi doro me beji mi gado tak mi fasi familiair doen. En tanga no meneer tak mi leider onder of tak me libi minder of me firmi minder waardig dan een trasma. En mi leer duidelijk laat men dat weten het onderscheid tussen goed en kwaad. Meneer Burgzorg, reactie. Over een kwestie voor ik rook. Is er meer een mooie reactie bij een jonge dame of een heer ben de actie taki if de man hoe de moro roomser moro een poster en mijn actie misref af eigenlijk if de kerkleiders ja zo verbeeld den seref de nagadokba de oordeel en de veroordeel de powerplay en dat dan een boosani en te aanzien voor de opmerkingen of een vergelijking naar wintileer nou een heer fouten in instelling nou een instellingsaan tijdens de slavernij abende gaande bakaslavernij en hoe modern de maar ook toe is en voor bestrijd alassani sang ube abisa u koningin mot of uit Afrika en sa ube ho. Master Yamen sana ab morabo strategie voor go om nanga dit soort takidisi tapawinti. Koku amorabo strategie na winti eler mitaki im libi de man in de waarde im aprespeki de man. Sa you do ogri na for you do boom na for you too. Na dat al winti leer ete yimi. Dus mi no wang las sofuru energie fugos don denki nanga las tengo reageta de san fodesma. Omdat de samsma dis is a taki e propageer tax de na de wees en de ma ap ala kennis en pa. Tesma no luku tesma no shide mus luku pededoro. Tede ayepi van Tede aba yepi van na precies na sem bigis masane voor de komba. Kadang mi e vraag me gaf zij de verlogen is refi. Oké. Dus dat want taki want trasan desa e pre. Kan de na a power play sang brada basitak dape voor atinde kan de naf dat de mij feti want uiteindelijk de mamunyang en asamus godoro en het moet van ergens komen dus ja dat na mijn mening. Oké, we kote even de moment pokoe. Buzo miwa masra buse. Buzo miwa
kokoro belina, buzomi wa so kwaranja. Buzomi wa, masra buzo. Buzomi wa kokoro belina, buzomi wa so kwaranja. Buzomi wa masra buze. Buzomi wa kokoro belina, buzomi wa so kwaranja. Buzomi wa masra buzo. Buzomi wa kokoro belina, buzomi wa so kwaranja. Nade buzingi nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzingi nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzmasa nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzingi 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 nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzmaza nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzmize nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzingi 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 nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Oh, buzingi nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Nade buzingi nade masi kokore. Sina wa kokwaranja. Ja, Archibang Disna Majausu, programma voor Stichting Koeien Akata, ala satrabakan na van 1 tot 2. Ook toe des maar voor Radio Familie, we hebben een boodi. Mina Roy. En we gaan door naar het tweede piece voor Majausu. Masra Burgzorg naar een gast, Masra Rudy Burgzorg. En we hebben een takka Masra Burgzorg, Abra Black History. En dat Black History nou vaarlijk belangrijk en interessant PC materie voor Unusar namang Musabi. En we proberen voor Brokem Chisuguna naar Masra Burgzorg. Meneer Burgzorg, Black History, als ik praat over Black History, dan uiteraard denk ik unu Blakamang. Of waar je gobaka na kennis zou abi over unu Blakamang? Met mij begint dat hier dat mij aan een expert. Mij geïnteresseerd op het gebied en vooral met volg de wangens aan de geïnteresseerd en schrijfvoeren doe onderzoek. En onder andere de Amerikaan Barada voor UNO doe vallenvoer onderzoek, Trinidad de man doe onderzoek. Nu de Barada voor naar Nederland, of de doe onderzoek, sorry. Maar ik ga mooi varen, ik ga voor Christus geboren. Oké. Een geschiedenis voor Ablakamang. En dan bleek dat Ablakamang beheerst Krontapo. Allerlei verhaal voor Columbus, naar allerlei ontdekkers. Dat bleek dat Blakamang sowieso vanuit Afrika, Usabi, Egyptische dynastie, Usabi, Sudan, Usabi, de Nubiërs. Ja. De beheerst Krontapo. Bij Abi kennis. En het bleek dat op een of andere manier kennis
ontneemding, afvoerding, uitding, noem maar op, onderzoekwijs uit. Los aan ipsa, waardoor a kennis a kunde sa blakamambe abi in Afrika, een continent, een machtig continent toen, motto uit a continent. Voor zo'n talk about a pisi voor a geestelijke kennis aan de Afrika bij toen. Soort trasani, bijvoorbeeld in een wetenschap, ding ben blinken uit. Natuurkunde, scheikunde, sterrenkunde. Astrologie, astronomie. Ja. Hoe sabi dat oloisi, hoe sabi dat wezer, noem maar op, alle dingen, kennis. En over welke volkeren praten we? Hoe hadden ze, welke namen hadden ze toen? We praten over ze waren ook machtig. De Yerubas waren bijvoorbeeld de man bij Abi Furu wapen. Bleek dat. Waar komen ze vandaan? Waar van Afrika? Regio Ghana. Ghana, oké. En bleek dat de man dat ben de krijgers, de man bij Abi, een los-strategie, militaire strategie, zei de man bij Abi. En ten nooit de mij passen den toe. We tak over de Nubiërs, de man dat ben de toen men op de man bij de Egyptische farao's, de man bij Kar, de man dat kon voor loesdring. Oké. Gide aan sang epsa over een bepaalde periode waarzeggers de man bij Luku in de toekomst, de man bij Luku in het verleden, gideng dynasties. Oké, en nou takkie meer van de volk, de Moren. Ik kan takkie tjinso sana verworvenheid voor de Moren. De Moren, usabi dat op een gegeven ogenblik bij Abuan Bigi invloed voor de islam. En vooral vanuit een noordelijk gedeelte, want die hebben een continent Afrika verdeeld door een bigi woestijn. Ja. En wanneer de bigi strees aan de man bij Abi dat na overwin bemachtig aan een woestijn. En ik ben op een noordelijk gedeelte, waardoor de Moren voor daaruit, de mango, abrako in Europa. Ten wete je ziet de invloeden voor de man in de architectuur, in een religie. Je ziet dat op een gegeven ogenblik de man verover bijna hier Noord-Europa, de man Berigeri. Maar in een pistenati sang de Moren ben Berigeri. If je vergelijkt ontwikkeling naar de wetman. De wetman tek gewoon los aan voor over. Sana a Moro bigi verworvenheid sa de libjuno. Moeilijk voor tagapisi dat de libgi uno eigenlijk. Zou je gebruiken aan het idee, dus zijn die herkenbaar. Dat komt van de Moren. A krijgskunst. Dat sowieso. Ja. Dat de man behoudt. De man werken verder uit. Maar bleef vorige week een artikel beschreven op internet. Bleek dat de man een oorlog voor Irak in het verschil. Nadat de man gebruikt vliegmateriaal. Maar hier strategie voor leg hier systeem lam naar gewoon voor de Moren. Okay. Als krijgskunst. Zijn er namen in de geschiedenis van geweldige zwarte mensen? No, zo tapan moment is hij minimaal contact den dat hij. Hannibal is een geweldige strijder geweest, een grote generaal. Ja, strategisch tot en met. Oké, en ik hoorde ook iets van Imhotep, wat is dat? Imhotep, dat is vanuit Egypte, dat nou een geleerde samen bij, vooral kennis op een gebied voor natuurkunde en een gebied voor sterrenkunde. Oké, en natuurlijk bagage op geestelijk niveau gebied, dat ben Biggie ook toe. Wat is daarvan bekend van vroeger? Efuluku nono eigenlijk sa uchako nono vanuit Afrika. Want uno wetaki, uno tegenwoordig we karen heel modern wetaki en Afro-Surinamer, fosi ubetak Blakaman, ubetak Crioro. Maar feit is, uno na, meer bedoel, sa u behoud jaso. Ja. Dan we herleid. Enige san zou ook aan na awinticultuur. Awinti-religie eigenlijk. Ja. Dat op kenmerken sa uchakong. Dat naf unu. Ontwikkelingsdrift morofara jaso natuurlijk.
volgens van de Sabima voor Winti etaki, Winti nou was Nasani. Maar kennis vanuit Afrika natuurlijk, hoe aben, genoemd. Meneer Ramon, me kwam link direct naar Winti Sena natuurlijk. Als we zo dat horen van meneer Burgzorg, dan je gaat ervan uit dat je in een prille begin voor ontstaan voor een mensheid bij Ablakama speelt een belangrijke rol. Dan dat ik ba een lokkracht die ben vorm deze revi op geestelijk niveau. Hoe moet ik dat zien? Van het Buroko in een begin die anana kediampo chap pot libis matapakoron tapu sa pot moro gi unu. Alvorens me pitchy boon tap disi. Voor Johan beter indicatie. Daarom uwani trawiki zo voor beginnen ngapis voor kromanti obja waarbij we diepi terug in het ding. Kromanti e furigo in de geschiedenis het aller prille begin en voor het begin schreef van gado bende tegen voor de je pede bende hoe of wat. Dat we diepi en daarom trawiki miere tak wan bijimang o commit mi na studio miere. Wan biji kromanti objama na wan wetede ma wan biji sma. Oké. En wat man op leeftijd. Wat man op leeftijd en wan lepi pa. Wijsheid. Dus ik denk mi kan leerving. Sowieso. Maar voor pichi tap say taxonet. Daarom in obja eleria sem a black history. Je kan taki u abeng in pach te je go in kromanti tori. Dan spreekt men van o kontom before da bi kontom. O kontom before da diankwa, o kontom before da di sekre, before yelwatando. Dus dan, tena prehistorie go baka. Fossi, hij tegi eigenlijk taki, fossi libi bemeki des libisma, nanga andere levend wezen, maar fossi planten nanga den soort standaard bemeki. Maar de go moro fare tegi baka, fossi, doti lek van adeno ben ontstaan. Want dan toen lek van abijbel etake abentu na so watra ben dan adungro. Ja. Dan na majau sukorobi mana na den bojani na basina na ke jampa de betro ki majau sa den de yeye nanga gado betaki over bepaalde toestanden. Mijn stel een principieel vraag. Meneer Ramon, wat verschil in een scheppingsverhaal via het christendom dan een scheppingsverhaal via een Winti? Verschil nog de? Dus bedoel, want in een scheppingsverhaal voor het christendom, dat we dat God schiep op de eerste dag, de tweede dag, de derde dag, de vierde, vijfde dag. Ja. Maar if me sami puro uit informatie sami fini, dan agesi taki die anana begin eerst voor selecteer de helpers ving sen kona grond tapu voor concert kong en dan op deze kong mafo kona alleen fasi akong dat true. Mek uno halen zo aan. Gado te doen sani e doen precies en te you go bepaalde sani na, dus ik go verschillende religieën na, dat je kiest bijna alleen. Alleen, voor san de in a Bijbel die de mawanitik letterlijk is niet zo letterlijk als het lijkt. Is meer figuurlijk en symbolisch bedoeld en voor san vertaal verkeerd toe. Het wetenschap bewijst dat die toe. Ja, okay. En daarom we broeien bepaalde sani. Maar gado no met grond op nooit in 60 day. Contact CBD a rus. Het 60 na CBD. In a Bijbels reflect napu in de ma egi sani ik napu tak one day ji gado na gewoon 1000 sani jari en omgekeerd wan jari wat 1000 jaar of one day. Ja. En dat in dat die apis voor winti nanga islam me fene komoro sanbaka. Want den schriftaki in 600.000 jaar van ons aleer dat den san is ontstaan. En de ervaring ook baka vergelijken nanga wetenschap dan na evolutieprocessen ontstaan. Ja. Dingen zijn zich gaan verbeteren. Ja. En if you look grond tapu boom, dan have got tion sifarator, maar look in naar geschiedenis pe chambers en bijinko en zo dat san go verbeteren steeds beter. Telek beschaving begin kong. If you look for libis ma be libis for de be weri for de be nya for de dringi.
te commit aan wetenschap nou. Dus grondtapu go verbeteringsreferendum en dat gaat om meken toe en hij bewijst hij toe in prediker dat je open moet zijn voor vernieuwingen. Gaat hij bewijzen dat toe. Dus den vergelijken met haar, de mensen dat nou wan geloof, maar er zijn overeenkomsten die daar zijn om het te bewijzen. En gado afosisma da meki na brakabuba na nengera meki. Da aan nengere go verplaatst zijn tapa grondtapu en aan de hand van klimatorische omstandigheden ook change trouwens kon ai kon schoen no so ko langer pe ben ko uru den soort standaard kon. Maar meneer Ramon, afei takwi ben ik wel uitspraak taki a eerste libisma sa gado meki bedo blakasma a piki dat kon ook to via gados refitak a deel umeel tak a eerste libisma bedo blakasma gado nooit o doe dat of via een boodschapper en via een boodschappers wel. Want nooit meer op je taki mi wet kondre kuma mi wet kondre gado of zo na ningere kondre ningere toriëer taki en deel dat over het oorspronkelijke dan na over aan ningere maar gado seref die gado sap van grond dat bode dat gado de nooit opoti na fesitak suma uittrek voor of niet en gado niet doen toen na sma uittrek sma voor want na walibisma ameki daarom na obja hij leg je uit dat na wam groe weer was zo wam ma babodring we zijn gewoon in iets ontstaan ja en ningere volgens mij kent is ook bewezen dat no wantra systeem no wantra bonjo of sani schedel of sande no feni die ben de wantra soort ras ja ook amoro ouro aan die den feni ooit e bewijs alla vasta kluku na dat ja ik wil ook een kenmerk ook die van ningere dan no zo lang allemaal voor dan tegen en sa in de oudheid de schilderijen de sande dat na het spreekt ook voor zichzelf dat gezien abouw voor ubonjo kon met usking dat we eerder waren omdat die materiaal eigenlijk namelijk steef materiaal die ben kan horizont toe telektrouwen die gwena trapresi kon veranderen ja de communicatie is voor het en wetenschappelijk je zijn in de gene dat wanneer met alle travallig maar omgekeerd kan niet nee meneer voor de brothers Santa Camifesi doordat ningere na amore ouro eigenlijk rasande ningere ba po hebeschaving en dat we contapatorium voor brother Ramon pe in prediker imus da open voor vernieuwingen die amoxicommoxide de man vervoeren en mekaar en vervoeren a koni voor de ningere dat de man ontwikkeling daardoor je kiezen in een geschiedenis nu pe de mo tegi tak no wan ningre fende so wan sanet of dat pe de no wan ningre de mij kibria informatie dati omdat a konisa de man teki de man ontwikkeling go moro fara en a man bede van toepassing tap atten dati waardoor a kennisrevi a man kies gewoon wan training mana wan presak mopo dat na aanvulling sami bonje dan we na kwa sabaku prisiri dat dan wan echte winti poku maar dit is maar kan waarderen, denk ik.